Komt-ie, hè? Nou. Hoe viel het voor jou? Koud en warm, hè? Ja, nee, het maakt mij niet uit. Nee? Nee, het is vertrouwd. Ja. De eerste keer toen dacht ik wel wat zal er gebeuren, maar nee. Dit gaat altijd goed. Komt het zien, komt het zien, komt het zien. Een kringloopwinkel, dat is bij de mensen bekend, maar ik heb het wel House of Treasure genoemd. Dus een huis vol met schatten. En ook daar kan ik gewoon weer mijn ei in kwijt. Met de kinderfeestjes die we organiseren, met trash art, maar ook qua inrichting. Tafereeltjes maken, kleuren bij elkaar zoeken. Het is wel een hele aparte combinatie natuurlijk. Dat is het ook. Dat is het ook. Maar het is wel ik. Het is wel een stukje van mij. Die je zelf nog moet, die al klaar zijn. Volgens mij alleen nog wat in die schilderijtjes. Gewoon lekker even ertussen, even lekker neus. Oh, dat is een beetje verschillend. 3 euro, 4 euro. Het ligt een beetje hoe groot het is. Dus dan heb je een circus en een kringloopwinkel. En zijn er verder nog dingen die je graag wilt? Of? Ik zou heel graag met een orka willen zwemmen. Ik heb al wel met dolfijnen gezwommen, geweldig. Maar met een orka en parachutespringen heb ik ook gedaan. En ik heb een motor met van die slierten eraan. Zo, allemaal leuk. En, maar wildwaterraften en zo, weet je, echt gewoon echt. En met een orka zwemmen, dat is nog wel iets wat op mijn lijstje staat. Wij zijn begonnen toen we het café in het dorp weer afbrand. Er weer niks meer. Weer ons niks meer. We gingen weer een dwarfeest in Leemdroog los. Nou, toen zijn we wel een scorefeest organiseren. Nou, dat zou een tentfeest worden. We hebben nu een scorefeest georganiseerd voor de rechttent. En dat is 24 heel in? Dat is 24 heel in. Ik ben een beetje ouder geworden, maar verder is er niks verhoren. Maar als die jongens dan beginnen we te bouwen. En over het algemeen dan is het waar is die jongens dan een van die jongens dan is alles klaar. We weten alles, maar de bonnenhoek in ieder geval. En dan hangen er wat voor jacht in. En... Hoe ligt het er, JP? Ja, het ligt aardig geloof ik. Mooi. JP, maar is je beroep ons een beetje op huis, toch? Nee, dat is de jeugd in het hè? Dat is het zo. Ik heb iemand. Ik dit verwachten dan ik er iemand hier. Ik ben net als ik luid. De vijfde man die altijd in de bonnenhoeken bouwen door het nou ik. En die met die steelkabels ondergang binnen, dat worden hier niet altijd. Dus, iedereen weet wel ongeveer wat de man maakt. Wat is dan jouw taak? Dat vind ik. Omhangje. Dirigeren, maar Dat heb ik nooit eigenlijk. 4 man vrijwilliger, ik weet nooit wat mijn taak is. Maar had je dan maar je vrijwilligers werk, dan haal je toch een hele bad heel toe. Nou, dat is een beetje om een hensje en kost ik nou. Maar die investeren we weer in het dorp. Dus, verenigingen leven en zo wat. En het dorpfeest rijdt elke keer wat. En ja, alle verenigingen hebben wat hand. Wanneer komt die straks?
In de kom. Komt die? Ja, dat is of daar vind je hem niet in. Bij Ian wel. Waar dan? Nee, dat let binnen Ja, dat mee. weet ik Dat zei je. Dat zei je net. Al klaar. Ik zei nee. Ja, we hebben wel eens gehad dat EHBO om je vrij, omdat die op konden in een brandheld zitten hier. Nou, hoe ze het vallen kan krijgen, ik weet het net, maar zoals wat dingen. Ja, we hebben wel meer van die aparte dingen dat je dan eens mooi maakt ziet. Dat is wel leuk. En dan doe je de beveiliging wat. Door veiliging doe ik wat, ja. Nog een beetje. Schaast dan nog eens in de elk? Nee, dat doe ik niet meer. Daar ben ik meer op houden. Nee. Ik ga naar zelf tent, daar ga ik net meer in. Net. Nee, ik ken het weer op camera's, ja. Dus dat is mooi achter de camera. Ja, dan stuur ik ze erin. Ja, we zeggen. En dat helpt spannend, dat mag ik zelf heen. Maar dat is heel goed. Makkelijk, daar heb ik gewoon die mansies voor. Dus. Ja, je moet delegeren in het leven. Nou? En ondertussen de boel wat begluren. Nee, dat over dat. Nee. Dat is vrij serieus werk. Maar het allermooiste is dat je sneunen jongens daar even op het podium met de tent in je. En dat al je steeds te springen in de harsen, dat is gewoon geweldig. Ja, hè? Dat is machtig. Ja, dat is gewoon kijken. Daar steen je even te genieten. Ja, finaal.